Nou strijders, we hebben vandaag slecht nieuws gekregen. De veiligheidsregio Bilthoven en omstreken die heeft een algeheel trekkerverbod uitgevaardigd. En daarmee willen ze ons politieke statement bij het RIVM voorkomen. Dit is niet van de burgemeester afkomstig, maar dit is afkomstig van de politiek. Komt dan helemaal van boven naar de top, zoals wij vernomen hebben, ook uit politiekringen. En dit is totaal politiek gestuurd. En men wil gewoon dat pijnpunt waar wij daar blootleggen bij het RIVM, daar willen ze maximaal de kop in drukken. Dit laten we uiteraard natuurlijk niet gebeuren. En ik snap dat het vervelend is dat die trekkers nog thuis moeten blijven. Maar ik roep jullie op in ieder geval om allemaal met de auto te komen in zeer grote getalen. Om toch een heel strakke demo neer te zetten. We hebben ondertussen tienduizenden euro's uitgegeven voor een mooi podium, ledschermen, alles erop en eraan. En het is natuurlijk heel zonde dat die trekkers niet mogen komen. Maar het zou nog veel meer zonde zijn als we daar met een paar man staan. En dat jullie allemaal tegengehouden zijn op de snelweg. Misschien al heel ver van tevoren. Misschien al dicht bij je eigen woonplaats. En dan komen jullie nooit aan. En dan hebben we alles van niks gedaan. Iedereen hoopt dikke boetes. En dan hebben we met z'n allen niks. En dan hebben wij ook een mislukte demo. En daar is het natuurlijk wel om te doen. Dat moet je eventjes duidelijk weten. Ze willen gewoon dat wij als FDF floppen. Want wij strooien gewoon zout in die wonden. Want hun kunnen het niet verkopen dat daar zo'n bedrog gepleegd wordt. En dus ik roep jullie op. Kom allemaal met de auto. En laat er toch een geslaagde demo van maken. Dus één ding is natuurlijk makkelijk, je spaart een hoop brandstof uit. En je bent ook weer snel thuis. Ja, het is niet zoals we het gewild hadden. Maar ik hoop in ieder geval wel dat jullie toch in grote getalen komen. Misschien nog wel meer, omdat je nou minder lange reistijd hebt. Nou, in ieder geval, wij zullen morgen wel. En tot morgen, en zet hem op.